De landelijke operatie Drindresi Vaktisiki, die 30 april van start is gegaan, is bedoeld om het COVID-19-virus buiten de grenzen van Suriname te houden. Dit zei Gwendoline Babel, onderdirecteur Nationale Veiligheid, donderdag op de COVID-19-persconferentie. Deze operatie wordt uitgevoerd in opdracht van de president en wordt gecoördineerd door het COVID-19-managementteam. Babel geeft aan dat er op diverse plekken, zowel op land als te water, controleposten zijn opgezet. Om u een indicatie te geven van hoe deze operatie eruit ziet, want al zoals is aangegeven door de president, gaat dat dus vandaag in, 30 april tot en met 10 mei. En de locaties zijn als volgt. Voor de goede gang van zaken zal ik dus beginnen met de checkpoints. Die te land zullen zijn. En dan begin ik dus vanuit Koronië. Als ik vanuit het westen ga richting het oosten, begin ik dus eerst in Koronië. De checkpoints te land beginnen we bij Burnside, de Totnes, en dat, dan gaan we zijn dus bij de dijk van Totnes. In het district Saramaka hebben we de Boskamp, een checkpoint, de Monkshoop. Is er ook een checkpoint? Het is goed dat u weet dat u bij deze checkpoints de politie zult zien, maar natuurlijk ook ondersteund door leden van het Nationaal Leger. En bij de checkpoints krijgt u dus ook, zult u gevraagd worden naar uw reisgeschiedenis, van waar u komt, waar u naartoe gaat. Maar er zullen ook een paar vragen zijn die u gaat moeten beantwoorden. Na Monkshoop gaan we dus richting het zuiden. Dan hebben we de Witagrong, ook een checkpoint. Peking Sarong, Redidoti. Bij het Stuwmeer, de brug bij het Stuwmeer, is er ook een checkpoint. En te Krakka. Babel zegt dat er ook op de oostgrens controleposten zijn. Verder geeft ze aan dat op de grensrivieren in het Corentijn, Marowijne en Lawa-gebied er meer patrouilles uitgevoerd zullen worden. U weet dat er geen verplaatsingen op de rivier zomaar mogen plaatsvinden zonder dat er uitdrukkelijke toestemming is gegeven door het Nationaal COVID Management Team. Dus op de Quarantainrivier zijn er dus ook van de rivierpatrouilles en daar zult u dus veel meer het Nationaal Leger zien, maar ook het Korps Politie Suriname. En vanuit de Quarantainrivier wordt ook de Nikeri-rivier, wordt er ook daar patrouille uitgevoerd. En dan ook de Clara-sluis, de Saltdrain. Op Baktrak is er een checkpoint, Wakai en Apura. Te water zullen dus de patrouilles worden uitgevoerd. Je zult dus vaker horen van bewoners van Suriname, maar ook waarschijnlijk ook van de Guyanese kant, dat er heel veel patrouille plaats zullen vinden en dat u dus veel meer militairen op het water zult zien. Ze zullen zichtbaar zijn, maar dat is alleen maar in dit kader van, in het kader van COVID-19 om het te beheersen en om ervoor te zorgen dat er geen illegale crossings plaatsvinden vanuit Guyana richting Suriname, maar ook vanuit Suriname richting Guyana. Want op die manier kunnen we ervoor zorgen dat we onze besmettingen in Suriname zo min mogelijk houden, maar ook als er besmettingen zijn, dat we altijd aan contact tracing kunnen doen, zoals het ministerie van Volksgezondheid vaker heeft aangegeven. Gwendoline Babel, onderdirecteur Nationale Veiligheid. Zij sprak op de COVID-19-persconferentie. De operatie Drindresi Vaktisiki wordt tot en met 10 mei uitgevoerd.